En de gehaktballen gaan er nou in en daar ben je gek op. Zo. En daarom vang ik een grote vis. Ben je gek op gehaktbal? Dus ik ben gek op een gehaktbal. Joh, heb je voor het lapje? Ja. Dat maak ik wel een keer, hè? Dat is jouw geheime Dat is vislogrecept? mijn geheim. Ja, dat is mijn geheim. Ik had er vroeger wel eens havermout roderen, maar dat hoopt net zo bot. Dat is het enige wat we weten, mooie. Ja, dat is het enige. Dus Maar geen dat doe ik er net havermout? maar in, no? Nee. Dan ken dat wel. Ja, vraag je dat. Dan had ik nou een hapje nemen met een brood. Oh, daar heb ik een mooi verhaal van. Ik hier een gehaktbal een keer het visvoer in de vriezer dien. En dan zoek ik hier zin aan een gehaktbal. En dan hik die in de pannen staan en ik hem stoken. En zoek ze op Pieter. Die verschrikkelijk zo vies. En die heb ik ook ogenblikkelijk de bak ingegooid. Goh, ik meer een gehaktbal weer. En ik heb mezelf te pakken, zo. Nou schreeuw ik het op. En alle gehaktballen liggen hier in de veert? Ja, de gehaktballen liggen in de veert en ik hier de visvoer op. Al de verschrikkelijkst. En hoe lang vis je al? Nou, toen ik hier eens achter begon ik al. Een hele leven eigenlijk. Nou, ja, druk hier net vanzelf, maar... En wat vind je dan zo mooi op visje? Nou, wat eruit komt, even zien wat het is. Elke keer wanneer nieuwsgierig, wat komt er weer aan de hengel. Want hoe oud ben je nou? Ik ben jonger dan En nog altijd nieuwsgierig, wat zit er onder ja, die heng? ja, dat gaat net over. Dat gaat net over. Heb je er toch in om? Heb ik er toch hier aan? Prachtig net. Het is een liedje, maar het is er niet. Doe joh. Wat is het? Nou, een wit visje. Gewoon een wit visje. Oef. Nou, we gooien maar weer in, hè. Zo. Goeie. Goeiedag, Wat ben je aan, man? ik ben me aan het installeren. Aha. Wij staan hier ieder weekend, zeg maar. Dus nou wacht ik even op mijn vrouw dat ze van de werk afkomt. En dan nou, gaan we lekker feest vieren met een biertje erbij. Gezellig, Lekker genieten. lekker genieten. En ik woon in Jubbega, dus het is maar een half uurtje rijden. En het lijkt net alsof je ergens heel ver weg bent. Nou, dat is gewoon het mooiste wat er is. En ja, wat heb je eigenlijk voor trui, jongen? Nou, dat is gewoon komt bij Laarts vandaan. Vond ik gewoon mooi. Het is gewoon een t-shirt met lange mouwen. Hè? Ja, maar en mooi spoken. Ja, nou, dat geeft toch niet. Nee, dat... Maar heb je daar wat mooi? Of, Ik vind dat gewoon mooi. En ja, daar hou ik gewoon van. Ik hou niet van witte t-shirtjes en dat soort dingen. Zeg maar iets aparts. Dus ik heb ze ook met doodskoppen en alles erop zitten. Dus. En gewoon Harley-shirtjes heb ik ook. Het is maar waar je van houdt. Ja. Hè? Maar ja, er wel voor wat aparte dingen. Ja. Ik heb ook heel veel sieraden wat ik leuk vind. Ik ben net een extra. Ik heb ze nou toevallig niet om, maar al mijn vingers hebben altijd ringen om. Maar je bent dan wel een beetje extravagant. Kan je zeggen, ja. Vroeger liep ik altijd in nette pakken. En nou hoeft dat niet meer. Dus loop ik nou lekker zoals ik erbij wil lopen.